Holland's Next Topmodel 2016 is Akke Marije. Ja, ze kwam zich en woen. 3 weken lang waar Akke Marije Marinus van Boanwerd uitroepen ta Holland's Next Topmodel gewoon eigenlijk de mooiste vrouw van Nederland. Laten we dat gewoon maar zeggen. En ze woonde bij een contract van €50.000 bij een modellenbureau. Ja, en het is nou de tijd om de vrouw te laten dat die mooie Friese vrouw met de blonde hier en blauwe eigen, ja, dat die op de covers maakt, toch? Of net? Ja, daar is nou de tijd voor. Ik maak me nou dus wel echt nog bewijzen aan de mensen, aan de opdrachtjouwers. Dus ik ben op dit moment gewoon bij nul. En ik maak me Charlotte wat ik ken. Maar dat wist net de hele dag bellen of zo? Vlak na de finale wie het wel echt heel vol. Mijn telefoon ging non-stop en hij trilde denk ik wel 2-3 dagen lang terug van alle berichtjes die ik binnenkreeg. Maar ben je dat dan van vreun? Of is dat van een agent of zoiets? Zoals van, hey, ik wil die hebben? Of hoe gaat het? Nou, maar is het net zien dat het dus voort al een jaar opdrachtjouwers aan de telefoon binnen, zij is het net. Maar het zijn voornamelijk al je vrienden, familie, mensen uit alle uithoeken, zelfs waar het net van verwachten hiest, die tijd toch even feliciteren willen. Nou, maar hoe is het eigenlijk, Marty? Want dat vind ik eigenlijk helemaal tevreden. Bist dat land, nou 3 weken, dat het nice wat bezinkt? Ja, ik moet zeggen, ik heb nu pas eigenlijk het gevoel dat ik eindelijk wurg word Ja? van wat ik een beetje al heb beleefd. Want het was zo vol en het was zo naai en spannend en alles wie gewoon, ja, dat wist een beetje leeft. En mij alle keer dingen die nog nooit dien haast. Maar we kisten ze in je nemen, waarvan denk je, jeetje, dat ik dat dien heb, dat ik nooit verwachten. Nou, van het programma bedoel je? Nou ja, wat er gebeurd is. Nou, ik vond denk ik de finale het mooist van alles wat we hebben beleefd. Puur echt de spanning van het rennen op de catwalk en al die vrienden, ja, mijn voetbalteam, mijn collega's, mijn familie, vriendinnen, iedereen wie daar. En dan is het gewoon alles spannend. Daar was daar rennen, maar dan was het goed, maar speciaal voor hun. En dat was denk ik het mooiste wat ik beleefd heb. Okay. Nou, die vriendin van die zitten in die voetbalploeg, hè? De best ophouden, eventueel maar squallen. Ja. Om die terug te zien op familie, vrienden en op dat modellenwerk en voetbal. Nou, dat is belangrijk. Het belangrijkste wat er is, zelfs voor een vrouw dus kennelijk. Nee, ja, dat ik gewoon op het voetbalveld sta en dan ben mijn gedachten al heel maar bij het voetballen en een beetje het spelen. En daarnaast is het gewoon een heel leuk team. Dus ik vind het gewoon echt heel leuk als een soort sociale bezigheid. En deze vrouw die bent zo leuk. Ik vind het heerlijk om dan even mijn gedachten te verzetten en hier op het voetbalveld alles eruit te rennen. Nou, dat had wel wat. Dat is wel gewoon, dan ben ik vrouw die wil mij op een foto en dat had wel wat. Ja, verneem je hem dik wel, had je hem dan een wedstrijd had bij Glicks? Ja, dan ben er vrouwen die zitten aan de zijkant en dan zit ze, Akke Marije. En dat is wel leuk. Nee, in het voetbalteam is het net alles winnen. Akke Marije is gewoon hetzelfde. En ja, met het voetbal is het gewoon hetzelfde. Ja, er is alleen wat meer belangstelling voor Akke Marije. Dus, ja, verneem je hem dat ik als je hem een wedstrijd speelt? Ja, nou wel een beetje. Het is net dat we meer publiek gaan nou of zo, maar we winnen. Verleden weekend moesten we het zien callen voetbal en we kwamen uit de kleedkamers en dan zie je al een groepje te wachten om mij op een foto. Dus dat vond ik wel leuk. Zeg maar. Ja, kom maar. Dat gebeurt dus nou. Hè? Mensen die benaderen die heel oors als dat orenfamke wat altijd gewoon in haar kloffie voetballen en dan is er in één keer een bekendheid. Hoe is dat voor jou? Ja, het is best wel gek, want normaal wist je maar gewoon, die zelf. Ja, wat bist spits of linksvoor of rechts? Nee, ik sta achter in de verdediging. Nou, dan bist dus die verdediger. Nou, die verdediger die zijn hut is. Ja, en nou ineens alles, omdat je op televisie bent, was het ook dorst. Ineens bijzonder. Dus ik wil graag die opleiding verpleegkunde doen en ik voetballen. Maar dat wordt nou, terwijl het voor mij, en ik denk van heel zo wat heel normaal is, dat is nou ineens bijzonder. En dat vind ik eigenlijk wel heel gek. Dus dat ik hoe stritten ging of ik ben bij het voetballen of ik stap in de trein werden en ik mijn meisje die en dat is Akke Marije. En sommigen waren niks te zeggen en sommigen die loeken die aan de mouw van jongen mij van me daar op een foto. Dat is wel gek. Ja, dat verhoort het dus gewoon. Kun je je vaststellen wat Doutzen Kroes heet, Big Leagues? Dat hij zo bekend is? Ja, ik zou echt weer net graag maar herruilen willen qua publiciteit. Want ik denk bij mij stelt het aan zo'n wat zakje en dan ben ik dan echt heel blij om. Maar, waarom? nou ja,
ik wil gewoon mijn ding doen. En als ik over straat ga, ik vind het natuurlijk heel bijzonder dat de mensen mij zo positief ontvangen al jaar. Alleen nog, ik hoef net zo wat in die schijnwerpers Ja, te maar dat is staan. toch echt het verkeerde beroep kiezen. Want Ja. volgens mij is dat de reden van die besteden. Ja, nou ja, we zullen het zien hoe het al gerend. En maar Doutzen, die maakt speciaal onder begeleiding maar de auto van het ene plak naar het andere plak. En weet ze goed, er is altijd pers om me heen die het haar op een foto zet. Nou ja, en dat zal mij net zo gaan, tenminste nou net. En dat vind ik eigenlijk wel een prettig idee. Een beetje anoniem. Want hoe zit het nou voor de komende tijd? Want bist er nou dan... Nou, dan is het nog vrij rustig, maar dan is het een contract van €50.000. Dus dat moet wat. Er moet wat gebeuren. Nou ja, dat contract dat wordt 3 jaar. En ik ben nu echt bij het begin van mijn carrière. Dus wat correct ik zei, ik maak me eigenlijk bewijzen zien hoe de wereld van wat ik ken en waar ik ben. En dat is dus wat ik nou eerst doen moet. Dus ik maak fotoshoots maken om mijn portfolio compleet te maken. En als die dan klaar is, weer al die foto's door de wereld stuurt. Nou, en dan is het zien wat er binnenkomt. Maar het eerste grote wat vanzelfs op de planning stond, is het uitbrengen van die parfum in maart. Hè? Hoe heet die, de parfum? Daar we zitten volop in Akke? de voorbereidingen. Nou, Of AM? nee, ik had echt vragen. Nou, hij heeft er al ideeën over en hoe shame dat vijen. Ze zeiden, ja, wij vinden het zo leuk hoe Hollands en eigenlijk hoe Fries famke als het ook best. En wij denken dat het gewoon heel erg in die voordeel werkt. Ja. Dus ik maak mijn blonde hier en blauwe ergen van het platteland ik nog echt. En dus zo was me wel echt een beetje deel zetten. En ik maak die parfum om het maar gewoon een beetje bij mezelf te houden. Want ze zeiden, als we daar in een bepaalde klein troon drukke winkelstraat rennen laten, dat werkt net. Want daar best, zo is het ook best. En zo kunnen we eigenlijk het beste deel zetten. Nou, ik ben benieuwd. En Ja, ik hoop kijk. dat het als bekend is, dat het echt wel eens even ons kost. Want dat is met Duits en krek even wat lastig ontworpen. Maar dat willen wij wel af, hè? Dat vinden we hartstikke leuk. Ja, Nou, Maar dan mooi. moet ik Duits en gewoon meenemen. ja als je hem echt hartvriendin binnen, dan neemt ze hem gewoon mee. Ja, zeg ik Dan doen we gewoon een hele modellentafel. Dat wordt, dan presenteer ik Nee, dat. ja, ik dan ook bij natuurlijk. Ja, dat is toch achter de desk. Dan mag je heel wat oors vertellen nou. Ja,